Ekran! Ekranen geef niet op, als warende waar. Ekran! En ik lood die aan met ons touwteranen. Hier wil we een gouden titan en daarbij God kennen leren. Welkom, lieve vriend. Welkom to het programma Ekran. Dankzij dat u van de erbij bent, dat u in radio waar aan is, dat u op YouTube bent. Mocht God u een schöne tijd schenken en wie vrij ons zal dit programma met u helpen te leven. Vandaag heb ik mijn mama hier. Het eerste maal is een programma, het programma via mijn papa door. En nu heb ik vandaag mijn mama hier erbij. So dankzij dat jullie zijn gast, mam. En ik kan hem zeggen, wat is die naam, of van waar komst u? Ik heet Trudy Ents, nu de gesprek. Geboren Ents en ik zie in Sommerfeld geboren in Paraguay. Heb daar mijn school gemaakt, niet zo hoog als onze 10 jaar al kunnen. Daar zijn we immer sehr vrouw toe. Maar ik was ook een gouden time op. En war dan met 5 jaar trok we van een stad naar de andere al, dat we jong, maar ik denk niet daarvan. En dan wie we nog maar 2 jaar op de stad, dan werd door halt opgesmeed en er werd angesteckt en verbrannt. En wie als 10 jaar, wie 6 jaar aan een dag, dan kwam mijn cousine met en dan speelden we door dicht bij 4 met Canja Dulce Bleda. En ik had ganz slechte kleider aan, die brandde licht aan. Mijn broer David was nog daarbij. En dan vangen mijn kleider hingen aan te branden. En dan raande ik zo in de run en wilde het uitpusten. En dan door met brandde mijn kleider immer dollar. En mijn mama die schoof hem gorde, zoals dat daar alle immer deden. Mijn papa komt naar huis en dan zegt mijn mama, check maar waarom Trudy door zij hield. Zij had gedacht, mij voor de wespen hier puks aan, de wens er weer naar Mühlbergen. En dan zegt hij bloos, papa, die brandt gans. Dat we een mes krijgt met mijn hoor. Maar dan moest hij even 2 tienings nog zo even gaan. En dan moest hij dat 4 uit. Hij verbrandt zijn heng nog gans en die worden nog een blozen. Maar mama, die was zo bozig, die had mal die heet een eiwit voneinander nemen. En dat eiwit klappen en mij aansmeren. En ik had je dan al kleine kleider aan en ik was zo verbrand. Maar ik denk nog, waar ik me dan op de vloer kolla, dat een beetje afteilen zal. En als dat eiwit eerst gedreigd werd, dan hield het op met brennen. Dan moest mijn papa wat nog een kilometer gaan, want we hadden geen voertuig. En zijn door een truck, einfach een grote truck, nam hij aan en voerde hem hospitaal. Maar ik was zo zeer verbrand, het leefde gar niet dat ik would leven blijven. Maar ze wilden mij nu Asunción checken, dat was de hoofdstad van Paraguay. En dan, zo, je sterven zei niet, dat zei we al. Also, wat is dan passiert? Wo heeft God je in leven geholpen? Nou, ik had dan zeer water gedronken, hing je wees. Hing je op een camioneta wie met draad, daar lag ik dan boven. En ik was zo meestkant verbrand, de charpa. Maar dan had ik water gezegd. En dat zeiden de dokters, had me in leven geholpen. Maar Jezus, die had een plan met mij. Want geen dokter kon een mens in leven houden, maar Jezus kon. En dat we dan daar waren en ik was zei, die zeiden dan 75% wie ik verbrand. Die schenkjes, die waren goa. Maar Jezus had dan al een plan met mij dat ik kon gezond worden en ik weer meest 3 maanden door. En dan kwam ik naar huis, te Weihnachten. Maar dan ben ik zo stief, ik moest me gaan leren. Ik kreeg een kleine tricycle en een jengelstel dat ik me bewegen moest. Dat het smiedig werd en dan kon ik gaan en
Ja, meine Mama, die wir dann de tijd even bij mij gebleven. Papa wil eenmaal een huisje voor, maar mama niet. En wenn ik keine zaster had, en vijf bruiden, dat wäre toch wel zeer wichtig, dat ik alleen daar weer. En dat zij naar jullie oppassen deed. Bezocht jullie dan nog andere onkel en tante of vrienden in de stad? Ja, en ik weet nog van mijn grootmama. Die kwam ook nog een bad. En wanneer de dokter het operierbad niet brokt, dan leidden ze me door op een bokknap. Dus daar kon ik nog maar een beetje buiten voeren. Want daar werd geen eieren, ik denk niet naar fan. Maar ik was ook zeer nerveus wanneer de vliegen komen en zo. Zo, als je dan van de stad teruggekomen weer en je was gezonder weer, en frisch kunnen leren, en frisch leven leren moesten, zo te zeggen, hoe ging je familieleven dan weer? Ik had, dat waren nog maar 2 jaar later, dan werd mijn vader geschoten. Thuis aan de gas. En mijn mama zat aan das en had dat krak gezien. Mijn jongste broer weer nog een boom en die had dat ook al gezien. 2 broers weer boven sluipen nog. En die met den knal, die had hem 2 maal getroffen en zo weer nog 50 meter zo wat gegaan. Daar had hij zich geknijd, gebeten en ze nu maar gestorven. Hier dan weet met mijn mama alleen. Maar zij, ik deed alles tot met haar, zoals we dan geraten worden. En als we dan in de jugend komen, dan, maar ik zei, dan had ik een papa, maar ik had alle broers, die namen me dan ook mal met. Maar mijn tante en onkel, maar die voer ik afmaals naar de jugend. En geen jugendstund, of geen huis, waar we dan waren, maar wat ik weet dat ik geraad weer, ik ben niet, ik wilde zeer goed leven. En dan opeens dan word ik aan. Van mijzelf uit kon ik niet zo goed zijn dat ik geraad weer. Ik bracht ook Jezus. En wo ik me dan insloot, wat mij zeer wichtig was, Johannes 3:16. Maar zo zei heeft God de welt in leeft dat Trudy onamt leefde niet verloren ging. Dat eeuwige leven had. En dat was mij zeer wichtig. Jugend, wanneer je beteren, of wie immer dat hier en niet weten dat Jezus voor jullie is, die ook al hier komen. En dat ervoer ik, en zo waren we geraten, en zo kwam die derde nog Sommerfeld schaffen, we leren schane, we bevrieden ons, we tragen het eerste jaar weg, maar dan tragen we naar Sommerfeld en ik zei nog helemaal, die roopt weer van God dat we terugkomen en voor hem door arbeiden deden. Dat is helemaal een ziel was, dat we voor Jezus willen arbeiden. Zo is het in jaar komen. We hebben 2 meisjes en we hebben 7 jongens. Edward is de zaster daarvan. En die kennen alle Jezus. Die volgen hem nu. Die willen voor hem leven. En we hebben 20 grootjongeren. En we zijn ook zeer froh dat die Edward en Heidi hier in Bolivia hebben. We hadden dit jaar weer mijn ziel. Emma waren jullie te bezoeken en motor maken. En die arbeid waar je staan. En ik vrij me met jullie dat die deze arbeid hier voor Jezus doen. Nou, dat is ons een grote vrede was, jullie hier te gaan. Krijg nu, als je hier weer hebben we hier in Bolivie een teamskampement gehad. Maar eens wurde dat naar een jongskampement, of een freizeit, waar immer dat naar dat. Van Impacto Vertical en mijn ouderen kunnen weer op een gebedsteam, maar de groep wat de gebeden deed. Zo, we vreden ons zijn, we voelen ons zeer ondersteund dat onze ouderen erbij kunnen zijn en dat ging zeer schön. We voelen ons werkelijk ondersteund van jullie. Zo, je hebt dan nu een grote familie en je hebt nu ook een grote huis gebouwd, niet zo? Haben sie mir, wenn sie gesagt haben, Bilder geschickt. Meine Eltern hatten ein großes Schmack mit Haus gebaut. Plus ich sie da noch nicht gewusst. Ich kann ihn noch nicht versichern. So. Das war ich auch danach mit er sein. Hay noch irgendwas, was ihr dazu sagen wollen, oder muss mir ein Wirt für den Tau hier? Die Vision für das große Haus, die kriegen wir von Jesus. Und das Haus ist nicht uns. Das haben wir Jesus geweiht. Und wie sei immer war, wir haben offene Däre. Wer kämpft. En Ankomstbrug, die is bij ons zeer welkom.
En we willen deze lijf wat ik van Jezus gekregen heb, dat mocht ik weitergeben. En dat wens ik hier iedereen einen, wer dat heeft. Jezus, der lijf bed om dood. Hij beet voor ons. En hij had gezegd, hij moest maar sterven. En hij stond op en hij leeft. En dat bevrijdt mij, dat ik dit hij gevangen en kan aannemen. Ihm de Ehre. Zegt aan wo je jong bent. Sehr gut, danke für das. Du will ich auch mein Anstimmen, sagt am nu, wo du noch Zeit ist, wenn es diese Zeit, es noch Goten am Segen, und irgendwann ja, wird das vielleicht zu laut sein. So, wenn wir das nicht üben, so wo die Zeit noch Goten ist. Vielmal danke, Mom, für das hier dabei sein in das Programm. Das mag Gott dir auch sehen, und ich möchte dir auch gleich hier sagen, sie sehen von Gott und erleben am jeden Tag, leben mit Jesus taub. Jesus ist nicht bloß ein Dauer Gott, was irgendwo weit auf ist, sondern Jesus ist lebendig und er hielt uns taub, der passt auf uns ab und der ist hier unter uns. So Gott es sehen, Matti und bis zum nächsten Mal. Ciao, ciao. Dankeschön, dass du von der dabei bist. Wenn du Fragen hast, was mitteilen willst oder ein Zeugnis geben willst, dann schreib uns im WhatsApp noch Meierteken 591 77 88 4479 oder schreib uns im Facebook oder ein E-Mail nur ekran@gmail.com.